ben er terug. Ja, even 3 video's online moeten zetten. Ga ik toch zetten. Eerst ga ik, als iedereen het kon horen. Dus nog komt. Oh nee, ik ben dood. Maar hier staat op bijvoorbeeld. Terugdoen van het zee. Help. 2 meisjes op het kant. Olé, olé. Eigenlijk kleur hebben is het niet veel geworden. Ziet je het? Die wordt ineens kleur. Het is niet goed, maar ja. Nu gewoon nog goed zitten, bijna 1 minuut bezig. Dat is mooi de kool. Kijk, er zit al gewoon 1 minuut bezig. Was nog maar, hè. Het is toch niet goed, maar ja. Ik ben weer keihard bezig. Ah nee, ik ben dood. Hij is ook dood. Ze zijn tegen elkaar kop, want ik ging zo. Hij kwam recht toen dat ik zo ging. Behalve tegen mijn kop, dus ja. Nee, dat is niet goed, maar ja. Ik ben toch in de gedwongen. Yes, ik heb hem! Ik heb weer iemand te kijken hoe die allemaal gaat hebben. Je bent dood. Die was hier wat begonnen, dus die had mijn meisje een standje nodig en noemen keidig met mensen gaan gaan. Die is ook dood. Ja, zo gaat het, ja. Het is hier een lijkt als een spelletje. Echt spelletje. Leuk, spelletje, oh. Nee. Ik ben gewoon 2 minuten bezig. Hoe dan, hè? Hoe spel ik dat eigenlijk uit allemaal? Dan krijg je een keer leuk Splix.io. Aha. Ah, ik ben dood. Dit was mijn video.